Welkom Merel en Lisa. Wat zijn jullie contacten met Oostburg, vroeger en nu? Eerst vroeger? Vroeger heb ik stage gelopen bij Kikker TV. Dat was mijn eerste stage van mijn computeropleiding. Moest ik filmpjes maken, mensen interviewen in Oostburg. En dat vond ik eigenlijk heel leuk. En tegenwoordig werk ik bij Utility op de markt. En dan doe ik websites maken voor Oostburg en omstreken. Geweldig. Ja. Nou, Kikker TV en Omroep West-Vlaanderen zijn samengegaan tot RTV Scheldermond. Ja. En daar zitten we nu. En Lisa? Vroeger had ik niet per se heel veel connectie of zo met Oostburg. Maar nu sinds 2,5 jaar werk ik als maatschappelijk werkster bij Zeeuwse Gronden. En ik doe de regio Sluis ook, zeg maar. Dus ik heb hier ook cliënten zitten waar ik regelmatig kom op huisbezoek. Nou, geweldig. Nou, de reden dat jullie hier zitten, dat is dat er in Sluiskil is er een optreden. En ik heb me laten vertellen dat dat Het Talent is. Ja, dat klopt. Ja, Merel, vertel eens eerst. Wat denk jij van Het Talent? Kinder- en jeugdcabaret Het Talent is een toneelgroep waar wij vroeger als kleine kinderen ook op hebben gezeten. Het is best wel een beetje, het is niet heel professioneel, maar het is de bedoeling dat de kindjes op het podium hun ding kunnen doen en gewoon liedjes kunnen zingen. We doen sketches, we doen dansjes. En we hebben het sinds vorig jaar de leiding overgenomen. Vertel, hoe werkt dat dan, de leiding? Ja, in principe is het zeg maar zo dat wij nu de voorstelling schrijven. Dus ja, het begint eigenlijk met bedenken van een thema. Dit jaar is het cruise, het thema. En ja, dan ga je stukjes schrijven, liedjes bedenken die erbij passen, dansjes verzinnen. En dat hebben wij eigenlijk sinds dit jaar voor het eerst een beetje met z'n tweeën gedaan. Ligt dus een klein beetje de tip van de sluier op? Nou, ik mag bijna ieder jaar altijd al gekke typetjes spelen. Dus dit jaar ben ik een dronkenlap en een Surinaamse dame. En ik ga nog wat liedjes zingen. Dat kan ze heel goed. Ik kan echt heel mooi zingen. Wat heb ik? Dit jaar ben ik een duivel in een sketchje. Ik pak meestal de dansjes een beetje op, want dat is mijn ding. Lisa is van het zingen en ik ben van de dansjes. Ja. Doen we ook samen, nooit dansjes. En nog een beetje aankondigingen en zo tussendoor. Ja, en hoeveel deelnemers zijn er? Ik denk tussen de 15 en de 20 ongeveer. Deelnemers, ja. En zijn er dan ook nog groepen bij? Ja, we hebben 3 groepen eigenlijk. Nou, 2 eigenlijk officieel. Ja. We hebben een kindergroep. Dat zijn kinderen van 7 tot 11. En dan hebben we nog een jeugdgroep. Dat is dan van 11 tot 18 of iets ouder. Geweldig. Ja. Nou, dankjewel voor dit interessante gesprek. Ja. En ik wens jullie ontzettend veel succes. En als ik tijd heb, kom ik ook kijken. Nou, gezellig. Superleuk. Okay. Dankjewel. Dankjewel. Van harte welkom, beste mensen, hoge in publiek. U bent nu aan het rijden, onbedankt voor die praktiek. Maar u nog even voorstellen, ja, wij zijn het talent. Datgene waar u voor gekomen bent. Wij zijn talenten, de toekomst van het podium. Ja, straks zijn wij de sterren van het land. Wij zijn talenten, het toekomstige Hilversum op Radio C1 of op een DVD. Ons leven wordt gefilmd door CCTV. Hey, nou even jullie mij misschien eens even vertellen waar het warm is. Ik heb zo zin in een wijntje. Lijkt je niet zo verstandig zo te zien, hè, Werfie? Ken jij me zo misschien even vertellen waar het warm is? Ja, natuurlijk. Kaartje door, eerste rechts en dan de vierde deur links. Hartstikke dank, de wijfie. Gadverdamme, wat een botzak. Ja, dan krijg je toch al dat je al inclusief op een schip doet. Dan krijg je zulke mensen.